Hey, jammer. Jammer's. We zijn vandaag, nou niet alleen vandaag, vanaf eergisteren, vanaf de Moezel naar boven naar de Eifel, dat hebben jullie gezien, zijn we nu beland in Waldfeucht. Dat is een plekje in Duitsland nog, maar vlak aan de Limburgse grens. Vlakbij Mariakop. Nooit van gehoord? Nee, had ik vroeger ook niet. Maar ooit zijn vrienden van ons die zijn hier gaan wonen. Dus vandaar dat wij dit kennen. En vlak daarbij is een leuk plekje. De camperplaats van Waldfeucht. Zeg maar net aan de rand van Waldfeucht. Waldfeucht heeft eigenlijk best wel wat, hè? Supermarktje, dacht ik. Supermarktje heb ik nog niet gezien, maar wel wat restaurantjes. Restaurantjes. Nou, goed. Maakt niet uit. Heerlijk rustige camperplaats. Officieel waren dat vroeger 6 plaatsen. Maar er zit nog een beetje extra parkeerplaats bij. Dus je kunt daar volgens mij wel met, als ik goed reken, een stuk of 12, 13 staan. Een beetje afhankelijk natuurlijk hoe lang de campers zijn, maar dan moet het passen. Alle voorzieningen erbij. Je hebt zelf wifi. Je kunt ontzorgen, water vullen. Allemaal gratis. En dat kost, schrik niet, €5. Dat doe je in een envelop, in de briefbus en klaar is Kees. En dan zit je net in Duitsland, terwijl wij nu hier in Griekenland zitten. Want wij zitten In Griekenland? Ach, in Griekenland, sorry. Wij zitten nu in Nederland bij de Griek. We zitten hier bij Zorbas, heet die, hè? Ja. Ja, nee, Zorba. Zorba, Oh ja. de Griek. Oh, dat was zo'n bekende zanger, geloof ik, toch? Zorba. Nou, maakt niet uit. Dus wij zijn even de grens overgevist. Dat is ongeveer 300 meter die kant op. En dan ben je alweer in Duitsland. Geweldig. Ik moet zeggen, de plek daar in Waldfeucht, super geregeld. Mooi plekje, ziet er strak uit. Gras mooi gemaakt. Kun er niks voor zeggen. En ja, de prijs is natuurlijk helemaal niks. Hè. Maar let op, wij hebben van horen zeggen dat er regelmatig veel wordt lang geparkeerd. Dus ja, hou daar rekening mee. Dus het kan best zijn dat je hier aan komt en denkt van, nou, wat is dit hier? Ja, dat klopt. Daar hadden wij vanmiddag ook, stond er ook iemand, die heeft zelfs een auto mee. Die woont daar geloof ik in de camper en die heeft de auto mee en die heeft gewoon 2 camperplaatsen. Nou, die heb je erbij, zolang dat niet wordt gehandhaafd door de beheerder van de camperplaats. Ja, dan gebeurt er niks. Maar dat kun je hier dus tegenkomen. Maar verder, super plekje. Dus wij gaan nu Grieks eten. Met een Grieks wijntje. Jammer's. Jammer's. Oh ja, speciaal voor Jacqueline. In Spanje. Jammer's.